Nee, wat maakt je me? Willy. Hij doet wel eens wat gek. Wij binnen stuwen terug, Vince. Ja. Daar hier is het bellen. Ja, Daar staat Christus jongen hier. ik ga er nog achterom geweest. Waarom heeft hij geen letten? Weet je wel dat ze een non is? Die chick is een non. Ik zou wel graag waarom willen naar de oude klooster in Vancouver. Oh, het weer de help hier, maar ik vond het prachtig. La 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 la. Dat noem ik. Oh ja? Ja, Kijk dat lied? ben dat net een Ronald? Ja. I'm so excited, and I just can't hide it. And I want you. I'm so excited. Ik ben een famke die het minder jeugd had en die het op een kastspellen zitten had en bij het klooster en die het futstuurd wordt en dan in de onderwereld terechtkomt. Loop nog even fit. Houd me nog even vast. Ik zou wel graag willen, Popke. Het wie was geweldig, krijgen ze altijd. Ah, nog een kwartiertje? Hoor een keer om een kwartier langer, Popke. Vince belooft Christy keer op keer dat er met haar verder wil en dat zij samen een toekomst bouwen zullen. Nou, dat is natuurlijk absoluut niet weer. Joet is er op of eronder, vindt? Ja, maar ik wil wel graag eens een eerlijk en fatsoenlijk stellibje. Maar ik heb bij priester Andrelli west om ochtend op te biechten hoe uw speciale leven de vardelkoor en hoe we van mij elkaar omgaan. Echt weer? En wat zei je er? Nou, hij zei dat ik bij mijn vrouw waaien, ik voor eeuwig banen zal in hel. Maar dat in me krijgt wat te lang en krijgt wat te waren. Wat? Ja, toen denk je net dat ik gek ben. Ik ken er net zijn priester in gaan. Toen misbaksel. Daarna dan kom ik weer om in het klooster. En nou ja, daar haal ik dan ook weer al je streken uit, want ja, ik ben gewoon net in toom te houden. En dan komen twee werelden bij elkaar, wat natuurlijk een enorme conflicten oplevert. Zuster Clarins had mij verteld dat onder haar bezielende leiding er deze week weer het oefenen is op het koor. Er is wie maar hier en ik weet dat ik het meer maar. Er is een koor wat totaal net, wat heel vals jongt en wat natuurlijk onder de leiding van mijn oorste absoluut net een beetje los mij. Ja, en Christy gaat heel tegendraad, dit zij maakt het dingen eigenlijk, oors verhoor het dingen. Mooie taal. Heerlijk! Dat het klooster eindelijk is goed in het huis. Ik wil alles Famke, hoe krijg je het in de holle? En God, hoe helle jou het in de holle om zulke schepsels op iedere deel te zetten? Wat ik het mooiste vind in dit verhaal is dat is ik vaak in het echte leven zei, van twee werelden komen bij elkaar. Die ben eerst heel erg van het gelijk gaan willen en had je elkaar de ruimte houden. En ik zorg naar elkaar van, ja, maar wat, dan kan het elkaar zo prachtig versterken. En dat vind ik in dit stuk, zo rent het ik ook. Ze komen heel goed bij elkaar en dan snappen ze elkaar. Ik waar de pine zit, maar ik waar de blieden zit en waar de bloeien zit. Come and go with me to my father's house, to my father's house.